Het is 11 minuten voor 12. Het is weer een memorabel moment in Sneun of Friesland. Bij u arriveert in de studio minister Donner van Binnenlandse Zaken. Die de televisie aanzet en dan kun je hem zitten zien. In een beetje een rommelig decor moet ik constateren, want het rint hier heel vol in deze studio. Maar we vinden het mooi. En wij loeken weer 3 dwarpen voor onze actie Doch het Verdiend Dwarp. Al de halp is al wis. Column komt er aan en oude boons zal ik op televisie verschijnen. Wekenlang tussen Tiesdie en Sneun. Zelf maken televisie tussen Jalwe 4 en 4 worden bij Omroep Friesland die televisie. Maar we hebben 13 dorpen nodig. Er binnen 46 aanmeldings en dus moet er later worden. En dus ben ik blij dat u er bent, minister Donner. Want u bent jurist, hè, geloof ik? Jazeker, ja, dus qua opleiding. Qua opleiding, ja. In de praktijk doet u daar niks mee, zou ik zeggen. Nee. Dat nog wel zo af en toe. Ik stel voor dat u het eerste dorp betrekt. Het vierde dorp wordt dat in principe. Al de Halpaden, dat kent u misschien. Kolm en Al de Boorden. Dat zijn de dorpen die we hebben. Ik heb net al begrepen, zoveel Fries. Kijk eens, ja natuurlijk. Ja. Nou, ik ben benieuwd wat het vierde dorp wordt. Die gaat starten op 26 april. Gariep. En we gaan naar Gariep. Oh, zitten hier Gariepsters bij? Hebben we Gariepsters in de studio? Ja? Oh, dan we komen los. Ja, oké, ik zal hem straks in close op camera brengen. Gariep, dat werd het vierde dorp. Wij starten in Gariep op 26 april. En wij nemen contact met hem op, dadelijk in de sturing. Dat is eens, een mooi dorp. Het is een mooi dorp. En dan dorp nummer 2, de volgende. Dat is... Droegeham. Droegeham. We zitten wel in de woning, jongen. We zitten in de woning. Droegeham. Gariep, Droegeham. En de derde? En de derde, de laatste. Ik noteer hem er even bij. Droegeham beginnen wij op 3 mei. 3 mei. Bantegeer. En dan geven we naar Bantegeer, de hele andere kant hier. Dan komen we in de Stellingwerven uit. Dat is het tweede dorp in de Stellingwerven. Al de halpeer die Ierpenterij in Bantegeer. Daar beginnen we op 10 mei met het maatje van televisie. Dat wil zeggen, wij begeleiden het, je maatje die televisie zelfs. Dat is mooi, dat zijn mooie dorpen. Gariep, Droegeham in Bantegeer. Daar gaat ergens een vlaag uit. Als je reageren wil, dan kan dat 06 20 of mede naar sportwet.omroepfriesland.nl.